En dames, misselijk? Nee. Jij misselijk? Beetje. En jackpot! Die krijgt er nog 200. Nou, beter. Dit ziet er goed uit. Ja, zeker. Hoeveel heb je er? Ja, ik krijg er 800. Hij krijgt er nog 200. Alleen dat was het denk ik. En ik kreeg ook al 300. Hij was leven. Wat ga je er verhalen? Weet ik nog niet. Zie wel. Dames, dwar je hem je wel in? Jawel. Ja. Het ziet er eng uit. Nou, dat vind we juist de kick. Dat is juist leuk. Dat het zo eng is. Hij is er al eens hier geweest? Nee, dit is de eerste keer. Wordt het daar is net enorm gillen, Ik denk het wel. maar dan ben je net benauwd. Nee, dat net. Nee, bij ons zijn boven die linkerzijde machine verlaten, linkerzijde uitstappen. En hoe wie het? Superleuk, echt. Hij is echt super vet. Had je hem een beetje je stem hoor van al het gil? Nou, net vallen. Maar wie je net eng? Ja, het is heel eng, maar ik is super vet.